Oh, mijn tekening! Oh, die tekening. Oeh. Dus. Keuzes, hè? Ik neem een mots. Ik ga de pakken eens op mij. Zullen we al je familie? Nee, we zijn echt super goed geslagen. Ik ben heel erg tevreden. Ja, ik ga bij hen, hè? Dus Goeie. Mooi. Een nieuwe vlog. Wie ben je weer thuis? Wat hebben we een mooi weekend gewoon op Texel net? Ja. Het was echt een super mooi weekend. En we geven mensen wel nice week. Oh, tik erop, voorzichtig. Ja. En geef familie hinnen? Wel lijkt dat zo. Nee, familie. Wie voelt het zo leuk? Ja. Ja, want de laatste dag had ik net vlogd. Wat hebben we toen gedaan? Hebben we nog naar het Zwembadles. zwembad West. En we gaan nog naar het museum West, het Juttersmuseum. Ja, daar heb ik dus net vlogd. Maar daar heeft familie West. Juster. Ja. Dus ja, daar heb ik net vlogd. Maar ik ga nog wel wat hele leuke foto's en filmpjes. Want we zullen net zo vallen met waar we even zwemmen en dan naar huis. Maar we gaan eigenlijk de hele dag nog mee. Dan we weer pas jongens om 8 uur weer thuis. Hé, joh, is mee goed. Dus ja, toch nog even wat foto's. Net wel een fiets. Maar hier nog maar. Hier even wat foto's van het Juttersmuseum. Zie je, al je voelen op het stroom, hè? Dan zien we het er al je leidt. Al de magisch en wat een spul. Natuurhars, circa 200 jaar oud. Zie je erachter al je reddingsban en zwemvestjes. Stafsloegers. Beeldjespul. Wat een spul voor, hè? Maar hier is hem heen zien. Wow! Hierboven is ook van alles. Jongen. Die hadden ze natuurlijk op zee, hadden ze die helmen op. Maar die waait wel zo aan, maar ze betekent. Hoepla. En dit is jongen. Maar dit is jongen. Die is pas leuk. Een poppetje. Die is chill door een popje. Hallo, ik ben Zelfs televisie uit. Ja. Zo, zie je wat hij het had? Wat gaat hij het hebben? Hier zie je kogels in. Ja, en bommen. Dus nu de Tweede Wereldoorlog. Was hier echt, ben deze echt wel hier? Ja, echt een minuutje zit erbij, een minuutje. Van 1940 tot heden gevonden op het Tesselse strand. Hoe dan? Ja, onspield. Onspiegeld. Maar we nog maar even in de Tessel, denk je? Dat is Grutte stuurhut erboven. Vaart hij dan denk ik echt net? Ja, ik weet het net. Ik zie wat guys in. Ja, shit, door de stuur is wel echt van weer, hè? Nou ja, net echt. Oh jongens, dit is de stuurhut. Heel de auto eigenlijk. Wat dat? Zet ze weer in Duits? Ja. Jawel. Aha. Gaat ze heel eng gezicht? Kijk wat shit. Oh, geen gezicht. Het is geen gezicht. Het is geen gezicht. Maar dat was dus heel leuk bij het Juttersmuseum. Hè? Die al je dingen die we in de zee vonden, hè? Ja. Helms en ban en reddingsboeien. En van bij de- alles. En bij de en geef mij de zeehond toen weer in de zeehond toen weer de men nog voort. Ja, dat vond Ilde toch wel heel zielig. En ik eigenlijk ook wel. Bij de Ecomare bedoelst. Ja. Ja, daar waren we ook best. En daar was een zeehondje die was je mem kwijt, hè? Ja. En wat die hield het van geloetje. Oh
Dat is een beetje cool, hè? Ja. Ja, dat vonden we wel heel verdrietig. Maar dat werd goed op de past. Ja, dat doen ze daar heel goed. Wie ben wel de hype man? Ja, wie ben wel even de heid en mem, toch? Ja. Bist u dan de heid of de mem? En de man. En dan ben ik de heid. Ja. Oké. Rustig maar, zeehondje. Ik pas goed op die. Dan we weten bij de man. Oh, beide de mem. Oké. Nou, dat is wel leuk. En van jou het op de planning. Want ja, de business gaat weer goed terug. Mammy. Ja, leven. En 12. Zijn hoentjes. Wacht, zijn hoentjes. Sammy. Het gaat wel indruk maken, hè? Ja. Ja. Hey, en waar stuur je het heen? Mijn weppen. Bij opa en Beppe, hè? Ja. Ja. Kijk daar, kussen. Nee, die is net koersen. Maar daar ga ik een knuffel mee in. En maar zo'n knuffel van mij aan. Maar dat hoeft net per se te koersen van Medianet. Nee. Dat doen we net zo vaak mee, hè? Soms. Ja. Ja. En mensen, mij tante Ilse eerst naar Rensma om klein voor de documentaire. Want ik ben volgende week een week lang voort voor de documentaire 4 in het Roem. Gaan we helemaal te Zonderring, haast richting Denemarken. Het is nog krek Duitsland. Dan gaat tante Ilse mij beppen. Ja, die brengt die even. Dat is grappig. Ja. Maar we hebben dus echt 4 draaidagen hebben we daar. Dus maar ik verschillende outfits had. Dus die zullen we even op vondelen daar. Komt vast goed. Ik ga thuis nog wat dingetjes opzochten. Misschien een paar dingetjes erbij. Nou, dat komt vast klaar. En vanmiddag had ik bij de omroep nieuwe gifjes meid. Want de vorige gifjes wie ik dan het heel tevreden hoor. En ze gingen vanmiddag toch gifjes meid. Dus ik zei, dan kijk ik er nog wel even bij. Dus ik heb een 9 gifjes meid voor de vlog. Dus dat is een beetje het idee. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. We binnen in Burgum. Zal ik Ilde daar even afleveren? Oh, lukt het wat? Ja, ja, gaat heel mooi. En dan aan op naar Gordiek met Ilse om outfits voor de docu. Doei. Ik ga naar Beppe. Ik ga naar beppen. Oh, mijn tekening. Oh, die tekening. Ja, pak hem maar. Die maar. Is die mooi kleuren bij Beppe? Ja. Komt die maar. Mama's. Bist u aan België? Ja. Ja? Ding dong. Die doet het net. Ja, die was goed, hè? Die doet het. Ze binnen boet, nee, nou. Je hebt nu eens net, hè? Rennen we even om. Gaan we achterom. Ik heb ook weer vogeltjes. Ik heb een paar vogeltjes, ja. Wetter, spetter, spetter. Ja? Kom maar voorop. Dat is mijn. Oh, vast. Ja, daar is genomen uit. Ja, hebben ze. Maar op opa. Opa. Ja, daar heb je het. Nou, goeie, daar ben je nou. Dus hoe mooi Charlotte Beppe bak het heen. Dit, ik ben dit. Is het zin wat binnen? Zie je? Ik ben dat. Dat rende hier af. Hoentjes. Hoentjes, oh. Ik in het bos. Wauw, Beppe, keer wel wat. Of ik zo'n sjaal houden hier. Maar die hoedbeestjes erin. Oh ja, dat is wel mooi. Misschien Ja. dan krijg ik weer naar je winter, maar dan hebben we iets nieuws weer, hè? De naaiers. Hier met poesjes. Nieuwe poesjes. Ja, deze net. Deze net een oren. Met poesjes. In kleurtjes van Illy. En mijn hindekes, en mijn hoentjes, en mijn hoendenpotjes, en mijn visjes, en mijn... Dat is wel heel leuk. Die vermaakt haar wel. Zie je dat ik heel veel zin in, dus oh, even zwaaien. Doei! Nou, en dan ga ik op met Ilse. Hij got it. Daar ben we. Nou, zo'n slaai. Zeker. Hier regionaal keus, hè? We gaan een beetje weer in deze tent, een beetje bruin, zwart, beige. Ja, gries. Beetje green. Beetje green, heel iets beetje donker, ja, beetje, wat is het, mosgreen, donkergreen. Beetje deze kleur green. Ja. Dus, let's go. Nou jongens, we gaan de hele winkel trouwens en we gaan misschien wel wat te vol, hè? Maar Ilse zal even zien of we wat setjes meidje kennen. En dan laat ik je maar wel even iets zien. Ben bedankt. En nog wat mooie jassen. Dat is wel mooi. Sjaaltjes. Genoeg leuks. Ja, dit is ook altijd, hè? Speaker en wiet en zo. Ja, ik vind het heel mooi. Netjes jasje, het shirtje wat basic. Ja, toch? Je moet wel de zwarte schoen, joh. Dan. Ja, sowieso. Ja. Mooi. Ja, toch? Ja. Echt wel leuk. En dan misschien een oren jas erop. Ja, maar dat doe ik een werk niet. Ja. Dit is goed. Ja. De backshow of... Dit is direct de playback show, ja. Als twee matten in mijn oude jas. Nee, dit is het net. Nee. Wel leuk, maar net van wie. Nee. Oeh. Het is keuzes, hè? Ik neem een multje.
Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Klein hebben. Er zit nog een zin om een sjaal. Er zit er nog iets van sjaal of rietjes. Ik ga de pakkezel mee. Zullen we al je familie? Nee, we zijn echt super goed slagen. Ik ben heel erg tevreden. En ik ken al je leuke setjes, meidje. In ware winkenk, hè? Ja. Dus echt heel belangrijk, want het is heel volle boetenopnames. Dus, en binnen, dan kunnen Jas Bruut hebben een mooi koberk of zo. Dus ja, tevreden. Op naar Broekse Woud en dan aansien ging ik nog even naar de omroep van naar je gifjes. Later. Nou jongens, ik ben bij de omroep. Dus aan even dwaande met de gifjes. Ik ga wat kleren maken, wat make-up mee. Dus dat redt hem vers op. Daar gaan we. Oké, ik maak Je mag steen. ik maak hier steen. Wacht het best. Het en even zien, ik kon net maar die vlag afmaak ik met de vlagkamer op de foto. Ik heb wel even. Dan hak je hem even beet, no? Oh, ik ga nog mijn elastiek om. Wacht even, dat is een beetje sneu. Ja, wat gewoon eerst even hier naar ik ontvlaggen ben. Oh, de tapejes. Ja. Is het mooist? Doe eerst maar even blij, morgen. Heel leuk dit. Ja, ik ga bij hen, hè? Dus geïrriteerd. Ja, best. Doe even door de klingel. Geschrokken, hier we die al in? Ik ben verbaasd van hoe je dat doet, hè? Ja. Nou, geschrokken. Dat vind echt heel dom. Nou, maar verraasje. Nou, zullen we naar verliefd? Steeds? Ja, leuk. Dat weet je? Dat weet het. Toppie. That's a wrap. Sure. Het is natuurlijk je net zo handig. Oh, ik nog keus aan zeggen. Ja. Dus dat stiert er over op. Dat is mooi vlot. Dan zal ik nou naar Burgentaar om Ilde weer op te halen en dan naar Hoers. Dan is het eigenlijk wel lang in Noordwest. Dus op naar Ildo en Knuppers. Ja jongens, ik ben weer thuis. Ik ga Ildo ophalen uit Burgum. Hoe weet je bij Billy? Ben je niet echt naar de wolwinkel West? En je met poppybordje toch? Ja. Ja. En nageltjes, lakkelijk die nageltjes eens zien. I don't really good. Wauw. Nou, zaken ze ontgamen. Maar hier uit de UK ook en in. Nou, nog hier. Dus het Engels praten. Dat is wel grappig om te zien. Dus dat is wel leuk. Ik zal even wat eten maatje. En dan nog even wat vlogs uploaden. En dan leuk het worden. Dan is het weer een hele mooie, maar lange dijwest. En dan aan de voetjes met lekker omheen bakje thee. Jongen, heerlijk. Nulzinning. Van ons vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoenk omheen via net de chill te downloaden van je tablet als telefoon. One night vlog. Hey hoi!